Danny, je hebt heel lang gezegd eerst 35 punten halen dan verder kijken. Is daarmee vandaag de eerste doelstelling gehaald? Ja, 36 aangetikt. Dus dat heb ik ook net tegen de groep gezegd. Eigenlijk na de wedstrijd heb ik tekort gehouden. Ik zeg, jullie verdienen een enorm groot compliment dat je 4 wedstrijden voor het einde in dit concurrentieveld jezelf op 36 punten zet. We hebben hele goede periodes gehad dit seizoen. We hebben mindere periodes gehad, maar dat telt allemaal niet. Het gaat gewoon om waar sta je aan het eind van de rit. Als je dan 4 wedstrijden voor het einde dit weet te realiseren, onder soms hele moeilijke omstandigheden, dan verdienen ze een groot compliment. Die moeilijke omstandigheden is wat je vaker gezegd hebt, fysieke gesteldheid bijvoorbeeld van je ploeg, dat soort dingen heb je het dan over? Ja, want als je beter wil worden moet je ook goed kunnen trainen. Wij hebben dit jaar niet goed kunnen trainen, zo simpel is het, door de faciliteiten. Dus dat niveau moet omhoog. Maar we moeten ook kritisch kijken naar waar we zelf invloed op hebben, samenstelling, selectie. Want we hebben gewoon heel veel jongens die hier de jaren hiervoor niet structureel gevoetbald hebben. En dan halen we ook nog een hele hoop jongens van een lager niveau. En dat komt allemaal samen. Maar in de Eredivisie moet je pieken. Dus ja, dat soort dingen zijn wel dingen waar we beter naar moeten gaan kijken. Hè. Intern weten we welke dingen er goed gaan. En welke dingen we moeten verbeteren richting volgend seizoen. Maar dat neemt niet weg dat we met z'n allen een ongelooflijk knappe prestatie hebben geleverd. Maar daarnaast ook nog gewoon wel de komende 3 weken alle strijd moeten gaan persen. Ja. Het is niet voorbij. Nee, zeker niet. Feit is ook dat op de momenten dat het echt moest, dit seizoen en ook vorig seizoen, dan staan jullie er wel. Hè? Je komt nooit echt in de problemen. Waar zit dat in? Ja, dat is uiteindelijk ook kwaliteit. Er is misschien 1 wedstrijd geweest in mijn 2 jaar hier, bijna 2 jaar. Waarvan ik zeg, ja, dat is eigenlijk de enige thuis. Waar we hem niet pakten, dat was Zwolle. En daar zat het misschien ook wel wat tegen met een cruciale VAR-beslissing. Met de penalty op 1-3. In de fase dat wij hier meest, maar eigenlijk al die andere wedstrijden hebben we het resultaat gepakt. En ook uit hebben we onze puntjes gesprokkeld. Dat is kwaliteit. Alleen ja, we gaan kijken of we jongens en het team door kunnen ontwikkelen om weer een volgende stap te maken. Wat vond je ervan vandaag, van het niveau van de wedstrijd? Ik vond dat we goed begonnen. We hadden volledig de controle. We konden heel veel in de eindfase komen. En daar missen we gewoon kwaliteit op dit moment. Simpel. Van sommige jongens kan je dat ook niet verwachten. Sommige jongens hebben ook een keer een mindere dag. Niet verwachten bedoel ik bijvoorbeeld als je naar Kai kijkt. Het is niet realistisch om te verwachten dat hij op zijn niveau zit van vorig jaar. Het is eigenlijk al bijzonder dat hij zoveel in de basis moet starten gezien waar hij vandaan komt. Maar dat is noodgedwongen ook. Dat is niet ideaal. En ook dat we nog daarin nog moeten ontwikkelen omdat we ook nog heel veel verkeerde keuzes maken. Ja, en dan krijg je een paar momentjes, die pak je niet. Dan staat het 0-0 bij rust. En dan zei ik ook in de rust, ja, het gaat maar om 1 moment. Je moet zorgen dat je niks weggeeft vandaag in zo'n wedstrijd. Als je dan 1-0 achterkomt en je moet in de reparatie, dan wordt het zwaar. En de tweede helft lag de controle wat meer bij hun. Maar ja, wij pakken hem met een fantastisch moment. Het moment was de 1-0. Bouzoude maakte hem. Maar als je als coach iemand wisselt die erin komt en die scoort, is een gouden wissel. Was dit een zilveren wissel met Dahlhaus die de voorzet geeft? Ja, maar weet je, soms zit dat mee of niet. Het gaat er met name om dat Jasper Dahlhaus, en zo zijn er nog wel een paar jongens, Vossootje, Michou is er later bijgekomen, Eiko, Siep. Relatief nog jongere jongens, komen van een lager niveau of niet structureel gespeeld. Als je kijkt wat die doen om zichzelf te verbeteren, en in dit geval Jasper eruit halen, dat is een verademing om mee te werken. En dan ben je zo blij dat die jongens ook de beloning krijgen. Want het was een hele harde keuze om hem niet te laten starten. Want dat was ook heel veel gerechtvaardigd geweest om hem vandaag te laten starten. Als je kijkt hoe hij daarmee omgaat, daar heb ik echt respect voor. En dan ben ik ontzettend blij dat hij de beloning ook krijgt. Je zegt het al, je bent nog niet klaar, nog 3 wedstrijden. Nog 4, sorry. Waar durf je je nu nog op te richten? Wat gaat het doel zijn voor jullie? Ja, lastig te zeggen in deze competitie. Wij willen elke wedstrijd winnen. De volgende is PSV uit. Ja, die wil je winnen. Als dat niet lukt, moet je proberen een punt te pakken. En dan kunnen we eens 1 of 2 wedstrijden voor het einde kijken waar staan we. En dan kan je misschien eens wat meer gaan rekenen. Er zijn nog 12 punten te verdelen. We hebben een steeds relatief kleinere groep. Want als je de afgelopen weken kijkt hoe we soms trainen, staan we met 8 of 10 man te trainen. Dat kan niet op dit niveau. Vandaag moet je ook weer 2 keer wisselen. Eerste helft en in de rust met 2 jongens die eruit moeten met een blessure. Dus ook weer afwachten. Ja, als jongens continu in het herstel moeten, maar niet kunnen trainen, dan gaat op een gegeven moment, dat kan 1 keer. Maar dat kan niet structureel. Dus het wordt kijken, maar 1 ding is zeker. Dat sinaasappeltje gaan we tot het einde uitpersen. Alleen waar het toe gaat leiden, dat weten we niet. Nog 1 ander ding. Je bent in Turkije geweest vorige week. Je hebt bij niemand minder dan José Mourinho meegekeken. Kun je nog iets daarover delen hoe dat was, die ervaring en wat je daaruit hebt meegenomen?
Nou, het is meer dat ik bij Fenerbahce mocht kijken. Niet specifiek alleen bij Mourinho. Ik heb hem even kort gesproken. Ik heb rond mogen kijken daar. Ik heb een wedstrijd gekeken en ik heb ook een wedstrijd van Galatasaray bekeken. Het was een hele intensieve trip, want Istanbul is groot. Dus er was veel reizen. Maar nee, geweldig leuk om te zien. Totaal andere voetbalcultuur. Zoveel emotie en passie. Dat zijn wij hier niet gewend. 2 hele grote topclubs natuurlijk, waar ik ben wezen kijken. Nee, maar Fenerbahce was geweldig om een rondleiding te krijgen. Ik ben aan de broer van Amerika ook ontzettend dankbaar dat ik die kans kreeg. En ook als je kijkt, een grootheid als Mourinho. Je kan fan van hem zijn of niet, maar als je wat die man allemaal gewonnen heeft en gepresteerd. Ja, je mag daar dan even mee praten en een rondleiding krijgen. Dat is natuurlijk bijzonder en dat waardeer ik enorm. Kent José Mourinho ook Fortuna Sittard? Ik zeg jou dat hij Fortuna Sittard kent. Ja. En nu zeker? Nee, maar dat was ook een van de eerste dingen die hij zei. Hij vond dat wij een hele knappe prestatie leveren. Gezien de grootte van de club, het concurrentieveld in de Nederlandse competitie. En dan zal hij natuurlijk ook wat informatie krijgen via Americo en zijn broer. Maar er zitten ook een paar Nederlandse spelers die de competitie volgen. Of Tadic die jaren heeft gespeeld. Maar het is ook zo, hè. Ik bedoel, in 2 jaar tijd hebben wij volgens mij, ik zeg het uit mijn hoofd, pin me er niet op vast. We hebben geen 1 keer bij de onderste 3 gestaan in 2 jaar tijd. En ik kan echt 1 ding met z'n allen zeggen, gezien de omstandigheden en de situatie en het concurrentieveld. Dat is echt een hele knappe, bijzondere prestatie van iedereen. Alleen de kunst is, daar mag je van genieten. Maar aan de andere kant moet je wel continu scherp blijven van wat moeten we verbeteren. Want die concurrentie zit ook niet stil. En je wil niet een keer in de situatie terechtkomen dat je dadelijk daar wel terecht komt. Jasper, zo'n assist bij een winnende goal, is dat net zo lekker als hem zelf maken eigenlijk? Ja, ik denk in dit geval wel. Ik denk dat het was een mooie assist en Eze tikte hem echt ook goed binnen, dus dat was een heerlijke goal. Ja, want je staat er, hoe lang sta je erin? Halve minuut of zo? En dan lever je hem je even af? Ja, ik weet het niet precies, maar wel heel kort, ja. Beschrijf eens even, is dat precies wat je gedachten hebt als je dat veld binnenstapt, dat je zo eroverheen dendert en hem zo aflevert? Nou ja, natuurlijk in het beste geval wel. En ik zie vanaf de bank zag ik natuurlijk ook al bepaalde ruimtes waar ik wel graag in zou willen duiken. En dat het natuurlijk zo meteen al na zo'n korte tijd het zo uitpakt, is natuurlijk fantastisch. Is het ook zo'n wedstrijd waarbij je dan misschien wel voelt dat dat net het verschil kan zijn in zo'n bal? Ja, ik denk het wel. Als je ziet de wedstrijd, zat voor mijn gevoel wel echt redelijk op slot tot de goal. En daarna eigenlijk ook nog wel. Dus ik denk dat het echt een belangrijke goal was. De trainer zei dat hij het heel lastig vond om jou te passeren. Vond een hele harde, moeilijke keuze vandaag. Was voor jou ook zelf een vervelende verrassing? Hoe moet ik dat zien? Ja, het is een verrassing. Ik zag het natuurlijk in de training afgelopen week al wel. En ik heb natuurlijk gesproken met de trainer. En hij heeft mij uitgelegd waarom hij deze keuze heeft gemaakt. En natuurlijk is het niet leuk. Ik wil spelen en ik vond eerlijk gezegd in dit geval ook dat ik had moeten spelen. Maar daar heb ik het met de trainer over gehad en dat was een goed gesprek. En voor mij verandert dat op zich niks. Ik blijf gewoon mijn ding doen. En dan is het natuurlijk fantastisch dat het zo uitpakt vandaag. Want ik wil zeggen, wat doet dat met jou? Ben je dan extra gemotiveerd om iets te laten zien? Of hoe werkt dat in jouw hoofd? Ik kan nu wel zeggen nee, maar het is toch nog wel een extra boost die het me misschien geeft. Omdat je wil spelen, je wilt het laten zien. Dus het is heerlijk dat het zo is gegaan vandaag. Het wordt nou wel nog spannend, hè? Hoe heb je dat gezien, die slotfase? Bij die goal moet ik eerlijk zeggen, was ik echt even bang want ze waren nog even aan het checken. Ik was echt blij dat het buitenspel was. Ja. Dus, maar daarna op zich, ik denk daarna hebben we het weer goed opgepakt. Nadat ze die afgekeurde goal dan hadden. En ik denk dat het is spannend. Het gaat allemaal zo snel, dus je bent daar niet in dat opzicht mee bezig. Maar het is heerlijk dat het natuurlijk 1-0 is gebleven voor ons. Zeker omdat de trainer het hele seizoen heeft geroepen 35 punten halen. Dat is het eerste doel. Felicitatie dus op zijn plaats, want je staat nu op 36. Ja, we hebben het eerste doel gehaald. 35 punten zijn we vandaag mooi langs gegaan. En nu gaan we even met het team denk ik overleggen wat het plan is. Maar ik denk dat het voor iedereen wel duidelijk is. Nou, vertel, wat is de bedoeling? Gewoon waar we nu mee bezig zijn. Hetzelfde doorpakken, wedstrijd naar wedstrijd kijken en dan zien we het wel. Durft ook iemand die play-offs te noemen, dat linkerrijtje? Ik weet niet of iemand dat nu durft te noemen. Ik wacht nog even af. Ik hou het nog even zo. Jij bent niet de eerste die dat gaat zeggen, geloof ik, hè? De eerste die dat nu gaat zeggen, maar ik weet wel dat we stinkend ons best gaan doen en dan zien we waar het eindigt. We are really happy. I think we deserve it and we need also. I think it was a really good match for the team and we are really happy for the goal that we achieved. Yeah. Why did you think it was a good match? What were the good things about your play today?
I think we were good on the ball. I think we missed some aggressivity maybe, but I think also the weather was really heavy, too warm. But I think we did a good game, but we can do much better, in my opinion. Yeah, and the trainer also said like a lot of times the physical problems in your squad. Is it also a factor then today maybe? Yeah, also we had I think 2 injured players. We were struggling a lot with this kind of situation, but we could win. That it was the most important thing. It needed 1 goal and you scored it. What kind of goal was it? No, I think it was good goal, good cross from Javi. I think I am all the time in the box. I am looking for the goal, and today was the day, and I'm really happy for that. Because it has been some time. I think your last goal was in December against Utrecht. Was it something that went through your mind the last couple of weeks or months maybe? Yeah, in the last year, in the last season, I scored many goals. In the last games, it was a bit difficult for me. I had a few chances, but I couldn't score. And of course, one is upset when you cannot score. It's kind of my job also. So in the last game, I was a bit annoying with the situation, but today I'm really happy because I could score. Do you have maybe an explanation why it happens then today? Is it also just maintaining your self-confidence and be patient for the moment to come? Yeah, I think also you have to be patient, and also today was really good cross of Javi. You need to get all of this situation to can score, and today was the day. Is it for you somehow also difficult that you have like a lot of injuries in the squad, as we said before, like also with attacking players? So you're always playing with different players and players coming back and players getting injured again. Does it make life more difficult for you as well, maybe? Yeah, I think everybody wants to play, and when one teammate gets injuries, it's too difficult for everyone because we need everybody in the squad. I don't know if it's difficult for me because I am playing and I like to play, but I think the situation for the teammates that gets injuries is really not the best for us as a team. We need everybody, and we are fighting for it. Okay. The trainer said before, like you need 35 points as a team to be safe to avoid relegation in any case. You got 36 now. What does that imply for your goals for the rest of the season? What is the target now? Oh, I think the target is the next game against PSV. I think now is the most important game we have. Yes, we achieved something really important today. I think that our goal today is try to do as better as possible against PSV and try to win this game. Maybe in the end top 9, or is it something we don't talk about? No, I don't know. We prefer to be focused in the next game, and now we see what's happened.